4 judoka's verhagen naar Special Olympics. Parkeerplaats Hoenderstraat bijna leeg. Het is vandaag 5 september. Dit is het PLMA-journaal. Het CDA moet bijna 4000 euro terugstorten in de gemeentekas. De politieke partijen mogen op het eind van het jaar ten hoogste 5000 euro in kas hebben. Dat is een paar jaar geleden zo afgesproken na discussies over de hoogte van de opgespaarde fractievergoedingen. Het CDA kwam op 31 december 2013 als enige partij boven de norm uit. Het CDA had bijna 9000 euro in kas. De andere partijen bleven onder de limiet. 4 judoka's van Sportinstituut Rudy Verhagen vertrekken volgende week naar België om mee te doen met de Special Olympics European Games. Een bijzondere prestatie, want met dit aantal levert de judoschool in Venray de helft van het aantal Nederlandse deelnemende judoka's. 9 september vertrekt de delegatie van Nederlandse sporters naar België. In totaal doet Nederland mee aan 6 sporten, waaronder dus judo. De judo-leerlingen van Rudy Verhagen zijn nu bezig met de laatste voorbereidingen. Ze zijn hard aan het trainen en vinden het allemaal erg bijzonder dat ze naar het Europees evenement mogen. Nou, zeker Prezelle, die is helemaal in de flow. Die zit helemaal, want die krijgt superveel aandacht op dit moment. Hè. Die zijn aan het volgen met man bij de hond. Maar de andere judoka's zijn gewoon echt super tevreden om keihard aan het trainen. En zijn super trots dat ze daaraan deel mogen nemen. En hoe komt het nou dat zeg maar de helft van de Nederlandse judoka's van hier komt? Altijd moeilijk om over jezelf te zeggen, maar blijkbaar doen we het goed genoeg. Op 17, 18 en 19 september vinden de judo-wedstrijden plaats. Rudy Verhagen hoopt op 4 medailles, waarvan 2 gouden. Maar hij weet dat het ook lastig is om een echte voorspelling te doen voor deze wedstrijden. Want het heeft niet alleen maar met kracht te maken, het heeft met de timing te maken. Hè. Wanneer de spanning die ze hebben, is allemaal van tevoren niet te voorspellen. Juist bij deze mensen is het nog moeilijker om te voorspellen van, omdat ze verstandelijk beperkt zijn, hoe zullen ze zich gedragen in een vreemde omgeving. Gelukkig gaan we veel naar het buitenland toe om te wennen, om te trainen, om toernooien te draaien. Dus ze hebben allemaal een internationale ervaring, maar het is toch weer wat anders dadelijk. Om de deelnemers zo goed mogelijk voor te bereiden, wordt er nog getraind met de andere Nederlandse judoka's. 13 september is de opening van de Special Olympics, waarbij judo-leerling Priscilla als enige Nederlander de Special Olympics vlag mag dragen. Op 21 september keert het gezelschap hopelijk met alle medailles huiswaarts. De onverharde parkeerplaats aan de Hoenderstraat ligt er vervallen bij en er staan nauwelijks nog auto's geparkeerd. Dat constateert Samenwerking Venray. Voorheen gold op het parkeerterrein een goedkoop tarief van 1 euro per dag. Tegenwoordig is de parkeerplaats alleen nog bestemd voor vergunninghouders. Bedrijven in het centrum kunnen er voor hun personeel een parkeerplek reserveren. Hiervan wordt evenwel nauwelijks gebruik gemaakt. Theo Mulders van Samenwerking Venray wil meer weten over het onderhoudsplan en hoeveel parkeervergunningen er zijn afgegeven. Tevens vraagt hij naar welke initiatieven de gemeente ontplooit om de parkeerplaats beter bezet te krijgen. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is een uitzending van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het droog. Morgen vroeg is er een kans op mistbanken. Wanneer die zijn opgelost, kan er een enkele bui vallen. Als de zon door kan breken, wordt het ca. 23 graden. De zondag ziet er zo goed als hetzelfde uit, echter blijft de temperatuur dan steken op zo'n 21 graden. Bedankt voor het kijken, een prettig weekend en graag tot maandag.